dames en heren. Het is hartstikke leuk en gezellig dat u er allemaal bent om mee te genieten van deze avond. Het thema van de avond is tradities. Tradities, die hebben we allemaal. We hebben tradities in ons gezin. We hebben tradities in onze gemeenschap. En zelfs op kleine eilanden, zoals Curaçao of Bonaire of Aruba, zijn er ook tradities. En over die tradities gaan we het hebben vanavond. Boa noite, Torrente. Combinationang. Ja? De meeste mensen kennen Bampe. Bampe, een vrouwengroep, maar niet vrouwengroep alleen, is gemengd groep geworden. Teri, ulando resulta boa, onde nada mais porque babia bom. Wangono ne, boca mangariba no, uide manhado porque babia bom. Juana faz o mascaradi, ele cuba bote na pirata porque babia bom. Pueblo de Barça, uma babosa da alerta, só que bebe na terreno para no babia bom. Babia bom, babia bom, porque babia bom. Babia bom, babia no escravo. Babia bom, babia no sonhavo. Babia bom, babia bom. Mas olha por uma casa da Maar zijn er nog meer mensen die in Moedenopen zijn geboren of opgetogen? Met in de amici. Ja, daar was er ook wel. Ja. Oh, daar komt er licht. Ja. Nou, oké. Dan weten ze hoe douche als Moedenopen was. Ja, waar ik naar school ging vroeger was het Martinus College. We werden wel eens gepest met Martinus Gesticht. Dat werd vroeger gepest, ja. En het was echt een meisjesschool. Nou ja, dan is het extra leuk als je vlak voor dat punt bereikt is, toch nog een traditie weer opnieuw tot leven laat komen. En nou, Edsel en ik zijn dus aan de slag gegaan. Allemaal stukjes hout, je kan het hier zien zo. Dit zijn allemaal verschillende latjes. Die hebben we dus in hoeken moeten zagen. Nog een heel gebeuren om de goede hoek van Edsel. Fanny die nog gelast heeft om de twee, hoe zeg je dat? Die ringen bij elkaar. De twee helften van de ringen aan elkaar te lassen. Dus superleuk. Het vast te houden en dan gingen ze zo lopen met een hoek. Oké, ik probeerde ook zonder de blik te houden. En een half uurtje liep de blik. En ik kwam thuis zonder water. Pero minta cállate, no quiere cállate, no minta cállate, no minta cállate, no minta cállate,